zingt gewoon de psalm, zingt zij nou. Ik wil de Surinaamse zuster Louis en haar dochter wil ik graag op klaar gaan staan na de lied. Van de laatste en de Filipijnen en ongetwijfeld andere mensen. Maar er is hier ook iemand uit Suriname. En die komt zingen met haar dochter. Waar ben je? Hier. Laten we zijn opdracht geven. Hij is Heer. Dat is goed. The lied dat wij willen zingen is, He never sleeps, He never slumbers, He watches over us. Amen. He never sleeps. He never slumbers. He's watching over me, both night and day. He never sleeps. He never slumbers. The reason I know, He told me so. He's in the
forest is out on the ocean, is in the fields where the wildflowers grow. He never sleeps. He never slumbers. The reason I know, he told me so. He never sleeps. He never slumbers. He watches over me, yeah, both night and day. He never sleeps. He never slumbers. The reason I know, he told me so. The reason I know, he told me so. Yeah. De heilige Israël sluimert niet, noch slaapt. David wist dat. Daarom prees hij die zorgde ervoor dat de Heer 24 uur per etmaal geprezen werd. Overdag en 's nachts. Want de heilige Israël slumbers not nor sleeps. Sluimert niet, noch slaapt. Halleluja. Hij zal zijn water gieten op dorstige land. Bent u dorstig? Hij heeft een plan voor Israël. Hij heeft een plan voor ons. Zijn lied is eigenlijk een lied dat ik voor het eerst speelde. En ik ben natuurlijk vaak in het buitenland. En ik kwam terug en ik ontdekte het. En het brandde in mijn ziel. Stroom van levend water. Kom en maak ons rein. Stroom van levend water dat reinigt het hart en de ziel. 307. En het ontvangen van hem.
We prijzen u. Halleluja, hij komt. Wanneer hij komt, dan mogen we knieën. Dan mogen we buigen. 3:24. Ik wil komen en knieën aan uw voeten, Heer Jezus.
laatste dagen, zegt God, dat ik opnieuw van mijn geest zal uitstorten op alle vlees. En mijn zonen en dochteren zullen profeteren. En er zullen wonderen zijn en herstel zijn. En hij zal opnieuw de tabernakel van David zal hij oprichten. Een tent gespannen. En geen rituelen die ons brengen tot God, maar er is een genade. De aanwezigheid van de Heer, die zijn genade uitstort op ons allemaal. En we leven in die tijd, lieve vrienden. Als ik hoor de getuigenissen van vanmorgen van de workshops, dan was dat de genade van God. Amen. Genade van God. En alle eer gaat naar hem alleen. Zo is het. Er werden tientallen mensen weer aangeraakt en vervuld met de Heilige Geest. Opnieuw werd dat profetie van eeuwig geleden bewaarheid. We hebben een levende God. En hij wil vandaag zijn glorie herstellen. Hij wil zijn wereld herstellen. De wereld is geschapen tot lof zijnder heerlijkheid. De wereld is geschapen voor aanbidding. Als je de natuur ziet, dan zie je de aanbidding van God. En elke vogel die zingt voor de glorie van God. En als ik mijn hond in de ogen kijk, dan zeg ik, je bent er voor de glorie van God. En het lijkt erop dat hij het begrijpt. Maar weet je waar hij op reageert? Waar elk kind op reageert. Liefde. En elk mens op reageert. Liefde. En dat zijn we allemaal erg tekort gekomen. Maar als Gods liefde wordt uitgestort door de Heilige Geest, dan voel je die blijdschap in je opborrelen. Ja, ik leef. Want ik ben ook geschapen voor de glorie van God. Wij zijn geschapen als dragers van de glorie van God. Waarvoor bent u in uw leven? Wat is het doel van uw leven? Ik ben geschapen als drager van de glorie van God. Amen. Dat is de functie, dat is de bedoeling. Dat is de lofprijs. En het is maar zo'n klein stukje hoor. 7e Lofprijsweek. 7 jaar, wat gaat dat zijn? Leven is zo voorbij. Maar voor eeuwig zullen we de dragers zijn van de glorie van God. Want we zullen als zijn kinderen juichen voor zijn troon. En we zullen steeds opnieuw ons verbazen over de creativiteit van God. En ons verblijden. Want denk maar niet dat het saai is in de hemel. Dat is er ook te doen. En niet elke dag hetzelfde hoor. Er is wel veel lofprijs, dat wel. Dus ik zou zeggen, wend er maar vast een beetje aan het terrein. Maar God heeft ons ook bekwaam gemaakt om kinderen van God te zijn. Hij heeft ons bekwaam gemaakt om te zijn het beeld van God. Er is weinig van overgebleven. Want Jezus zegt in Johannes 10 vers 10, de duivel kwam om te stelen en te slachten en te verdelgen. Hij heeft de glorie weggehaald. De glorie van de man als priester. De glorie van het gezin, er is vaak zoveel nood. De glorie van zijn natuurlijke schepping. Er is zoveel ziekte en zoveel ellende. Maar hij is een leugenaar en de tijd is kort. De tijd is kort van de leugenaar. En we zijn bezig met het herstel van Gods plan. En we gaan terugroven wat uitgeroofd is. En we gaan innemen wat van Jezus is. Halleluja. Dan wordt het tijd dat we onze zekerheden stellen in onze Vader. Dat u weet wie u bent. U bent de geliefde van de Vader. Jezus is gekomen helemaal uit de hemel voor u, om uw plaats in te nemen uit het kruis dat u verdiend had en ik verdiend. Hij zegt, nee Heer, is er geen andere weg? Nee, zegt de Heer, ik moet sterven voor jou. En ik wil sterven voor jou. En ik hou van jou. Ik wil mijn leven voor jou geven. En daarom zijn we nu door zijn genade, als we dit aannemen, een kind van God geworden. Er is onze identiteit in hem. Hij heeft de hemel leeggegeven om ons uit de wereld te verlossen. Halleluja, van de zonde te verlossen. Sommige mensen hebben hun identiteit in hun bezit. Of in hun werk. Of
of in een gezin of in een prestatie. Je ziet heel vaak als iemand uit het gezin wegvalt, een man of vrouw, dat de ander niets meer weet te doen. Of als ze met pensioen gaan of in de fut, dat ze ineens in elkaar zagen. Hun identiteit lag in allerlei dingen om hen heen. Maar lieve vrienden, onze identiteit ligt in de Vader. Dan wandel ik alleen verder, dan wandel ik met de Vader. Henoch had ook een groot gezin. Oh, Henoch had niet alleen een groot gezin, maar had ook nog een heleboel te verzorgen van schapen en kamelen en dienstknechten en al dat gedoe. Hij leefde in tenten. Maar elke avond zegt hij, ik ben even weg. En dan ging hij wandelen met God. Is het niet heerlijk? Praten die. En gewoon praten met hem. En Jezus liep aan zijn zij en ze praten over alles en nog wat. Ze wezen elkaar op de mooie dingen. En op de plannen van de herschepping en van het herstel van de schepping. En elke avond zeg ik, ja, ik moet nou toch weer terug. Maar op een avond, toen zegt Henoch, ach, mijn Heer, mag ik niet doorlopen met u, want u bent mijn leven. Ik heb niets anders meer te zoeken en te verwachten. Ik heb mijn taak volbracht. Ja, zegt hij, we gaan niet terug, we lopen door. En de Bijbel zegt, Henoch wandelde met God. En hij was niet meer. Ja, hij was niet meer hier. Hij is daar. Amen. En we mogen in deze wereld wandelen alsof wij hand in hand met hem wandelen. Halleluja. En we zien vandaag al het herstel en de liefde van God. U moet het zien. U moet het zien. Er gebeurt zoveel, laat het niet langs u heen gaan. Maar werk u in die stroom, overwin de weerstanden. En zeg, Heer, ik wil daar ook in die stroom, want ik zie dat u zegent. U stort van uw late regen uit. En er wordt genezingen worden volbracht. We hoorden van Hans in zijn workshop dat er vele wonderen gebeuren. Wie waren daarbij? Mag ik eens wat handen zien? Was u blij met uw workshop? Ja? Heerlijk, hè, als God doet. Amen. En ook van Rick Ridings en van Randall Been en van moeder Elisabeth, moeder. Ja, halleluja, zegt moeder. Waar vele mensen weer gedoopt met de Heilige Geest. Morgenochtend een workshop over Israël. Vanmorgen zong ook Michel al een lied over Israël. En zo, lieve vrienden, is daar een feestmaal voor u bereid. Dat is ook deze conferentie. Misschien zijn er op die lange tafel hier dingen waar u niet van houdt. Misschien nou Urk of zo. Maar ga niet zeggen waar u niet van houdt, of wat u niet bevalt, of wat u niet lekker vindt, of wat u niet leuk vindt, of wat u anders zou willen. Maar ga eens kijken wat er rijk onder staat, wat de Heer al heeft, een tafel bereid. En neem alles wat voor jou aantrekkelijk is. Jezus zegt, al het mijne is het uwe. Amen. Zeg het maar eens, al het mijne is het uwe. Een hemel wil hij leeggeven, zoals Judson strak gisteravond. Het kost bereid. Daarom is hij ook zo snel in vergeven. Omdat hij zegt, joh, dan kunnen we doorgaan met waar we eigenlijk mee bezig zijn. Dat is de roeping van God. Tot glorie van zijn naam. En zo geloof ik ook dat deze dag tot glorie en eer van zijn naam zal zijn. En dat u vandaag weer een stap verder komt naar hem toe. En er zijn misschien dingen die u afleiden, maar ga u concentreren in blijdschap en in lofprijs op hem. En ik wil graag een psalm lezen. En ik wil graag dat als u het bij u hebt, dat u dat ook even pakt. Hebt u het gevonden op Psalm 149? David was een man
naar Gods hart. En hij verlangde om de Heer te prijzen. En David was ook een man die de genade van God in zijn leven heeft ervaren. Halleluja. En dit komt uit zijn hart en uit zijn geest voort. 149. Ik wil graag dat u opstaat met mij. En opstaat 149. Gaat u nou staan. En we gaan tekst voor tekst gaan wij lezen. Maar ik ga niet alleen lezen. Ik wil graag ook doen wat er staat. En als ik de eerste zin lees, dan gaan we die hardop lezen en dan gaan we het ook doen. Amen? Lees u het maar met mij mee. Halleluja! Zing de Heer een nieuw lied, zijn lof in de gemeente der vromen. Zo, gaan we eerst doen. Dan gaan we een lied zingen wat nieuw is, wat nog niemand kent. Ik ook niet. Amen? We krijgen een paar akkoorden van onze pianist. En we gaan de Heer een nieuw lied zingen. Halleluja.
mensen die dat dan heel ernstig lezen en nergens over denken. Maar je moet gewoon doen wat er staat. Als je zegt wat er staat en doet wat er staat, dan krijg je ook wat er staat. Nou, de volgende staat dat wij straks moeten gaan... wat staat er nou? Jubelen op de lege steden. Dat wou ik even overslaan. Want ik ben bang dat het uit de hand gaat lopen. Dus ik begin maar bij vers 6 verder. We zullen het wel even lezen. Nou goed, we gaan even lezen, maar even niet doen. Ander keertje thuis, hè. 4. Want de Heer heeft een welbehagen in zijn volk. Hij kroont de ootmoedigen met heil. Laten de vromen juichen en ere tonen. Jubelen op het leven steken. Halleluja! En dan staat deze nu even rond het laatste stuk. Ja, prima. De lofverheffingen Gods zijn in hun keel. Oh, dus niet alleen lezen, maar wat zit er in je keel? Ja, waar zitten die? Dus je moet het uit laten komen, hè? En dan is er 2 snijden zwaard in de hand. En nu gaan we 2 snijden zwaard delen. Om wraak te oefenen aan de volken en de straffen der natieën, de koningen als de duivel, en de ketenen te binden en de eten, dat zijn de boze geesten, de ijzeren boeien, van het beschreven vonnis van Jezus aan hen te verlangen. Zeg halleluja! Halleluja! We zingen. Even bijkomen. C nummer 1. U zij de glorie, want we geven alle glorie aan de Heer vanmorgen. En dan geef ik de samenkomst over aan zijn geliefde broeder. U zij de glorie. U zij de glorie, ja? U
gaan nu zitten en we zijn welkom, brother Judson Cornwall en his interpreter. God bless you. Several have asked me why I am not preaching on David. En verschillende mensen hebben mij gevraagd waarom ik niet spreek over David. I was asked to do so, Want men had mij gevraagd om dat te doen. but felt very strongly in my spirit that this is the subject God wanted for this year. Maar ik voel heel sterk in mijn geest dat dit het onderwerp is wat God dit jaar tot ons wil spreken. I kind of thought it would be the last year I would come, En ik dacht bij mezelf dat dit het laatste jaar zou zijn dat ik hier ben. and I wanted to put this in your spirit. En ik wilde dit echt aan u meegeven. But the Lord told me after I got here, I'll be back next year. It's not that I don't love you. Het is niet dat ik u niet lief heb. It's just that every year it gets harder to cross the ocean again. Maar elk jaar wordt het moeilijk voor mij om de oceaan over te komen. And I'm trying to explain to the Lord how old I am. En ik probeer de Heer te vertellen hoe oud ik ben. And He says compared to Him, I'm still a kid. En de Heer zegt, als je naar mij kijkt, dan jij bent bijna jong. So we'll try it one more time next year. En daarom zullen we het volgend jaar opnieuw proberen. But those of you that know the Psalms of David Maar diegenen onder u die het psalmen van David kennen, know that everything I have preached so far die weten dat alles wat ik tot zover heb gepredikt, could have been preached in one of David's Psalms. dat het gepredikt had kunnen worden aan een van de psalmen van David. But instead of going to the Psalm of David, Maar in plaats dat we gaan naar de psalmen van David, let's go to the Gospel of John, laten we gaan naar het evangelie van Johannes, chapter 15. hoofdstuk 15. Going to begin reading at verse 11. En we beginnen te lezen bij vers 11. John 15:11. Johannes 15, vers 11. This is Jesus speaking. Dit is Jezus die spreekt. He has a little more authority than David. En hij heeft iets meer autoriteit dan David. These things I have spoken to you, that my joy may remain in you, that your joy may be full. Dit heb ik tot u gesproken, opdat mijn blijdschap in u zij en uw blijdschap vervuld worden. This is my commandment, that you love one another as I have loved you. Dit is mijn gebod, dat gij elkander lief hebt, gelijk ik u heb lief gehad. Greater love than this has no one, that a man lay down his life for his friends. Niemand heeft grotere liefde dan dat hij zijn leven inzet voor zijn vrienden. You are my friends if you do whatever I command you. Gij zijt mijn vrienden, indien gij doet wat ik u gebied. No longer do I call you servants, for a servant does not know what his master is doing, but I have called you friends, for all things that I heard from my Father I have made known to you. Ik noem u niet meer slaven, want de slaaf weet niet wat zijn Heer doet. Maar u heb ik vrienden genoemd, omdat ik alles wat ik van mijn Vader gehoord heb, u heb bekend gemaakt. You did not choose me, but I chose you, and appointed you that you should go and bear fruit, and that your fruit should remain, that whatever you ask the Father in my name, he may give it you. Niet gij hebt mij, maar ik heb u uitgekozen en u aangewezen, opdat gij zou heen gaan en vrucht dragen, en uw vrucht zal blijven, opdat de Vader u alles geeft wat gij hem bidt in mijn naam. These things I command you, that you love one another. Dit gebied ik u, dat gij elkander lief hebt. Last night we introduced the theme that prayer is the channel for petition. En gisteravond hebben wij het thema geopend dat gebed een kanaal is om dingen van God te vragen en te ontvangen. And I told you that Jesus gave us two separate teachings on prayer. En ik heb u gezegd dat Jezus ons twee verschillende malen onderwijst over gebed. One was on the Sermon on the Mount,
eenmaal in de bergreden, about midway through his ministry, ongeveer halverwege zijn bediening uiteindelijk, where he responded to the request of the disciples waar hij inging op de vraag van de discipelen to be taught how to pray om hen te onderwijzen hoe zij moesten by bidden. giving them the pattern of prayer En hij gaf hen daar een patroon voor hun gebed. that we call the Lord's Prayer. En hij noemde dit onze Vader. And that's a good name for it, En dat is een goede naam voor because het the gebed, disciples never prayed it. want de discipelen hebben het nooit gebeden. The second teaching on prayer En het tweede onderwijs over gebed is at the very end of Christ's ministry. is aan het eind van de bediening van Jezus. It's in the upper room and en route to the Garden of Gethsemane that Jesus taught Het is this. in de bovenzaal en op weg naar Gethsemane waar Jezus dit onderwijst. The first teaching on prayer was given to a multitude. En het eerste onderwijs was gegeven aan een grote schaar. It's the beginning level. Het is het beginniveau. It's wonderful, Het is fantastisch, but it's shallow. maar het is oppervlakkig. The second teaching on prayer En het tweede onderwijs over gebed was given to the 11 who were committed to Jesus. werd gegeven aan de 11 die toegewijd waren aan Jezus. The traitor in the midst was already gone. En de verrader te midden van hun, die was al weg. When you can get the committed people together, Als je de toegewijde mensen bij elkaar kunt brengen, the Holy Spirit teaches deeper teachings. dan zal de Heilige Geest dieper spreken. We found that in our conference levels here. Dat hebben we ook op de conferentie hier ervaren. But between these two teachings on prayer Maar tussen deze twee vormen van onderwijs, ertussenin, is the statement of Jesus, daar is de opmerking van Jezus. any man will come after him, Als iemand mij wil volgen, let him deny himself, laat hij zichzelf verloochenen take up his cross daily and follow him. en zijn kruis opnemen en hem volgen. And I suggested that one reason for unanswered prayer En ik heb u gezegd dat één reden voor onbeantwoord gebed is bypassing the cross. is dat wij het kruis willen omzeilen. My self-life needs to go to the cross daily. Mijn eigen ik moet dagelijks naar het kruis. My will must die with Jesus. Mijn wil moet sterven met Jezus. My pride and my greed must be crucified. Mijn trots en mijn begeerte moet gekruisigd zijn. Otherwise, it's dangerous for God to give me everything I ask for. Anders is het gevaarlijk voor God om mij alles te geven wat ik hem vraag. I've often said that there are 3 great gifts that God has given to me. Ik heb dikwijls gezegd, er zijn 3 grote gaven die God mij heeft The gegeven. first and the greatest is Jesus Christ. Het eerste en grootste is Jezus The Christus. second is my wife. De tweede is mijn vrouw. And the third is unanswered prayer. En het derde is onbeantwoord gebed. For if God always gave me what I asked for, Want als God me altijd had gegeven wat ik had gevraagd, I wouldn't be here. dan zou ik hier niet zijn geweest. As a young boy, I used to pray that God would make me a fireman. Als een kleine jongen was ik altijd bad dat ik brandweerman zou worden. But God didn't want me to put fires out, He wanted me to build them. Maar God wilde mij dat ik het vuur zou doven en dat ik het zou aansteken. I prayed many other foolish prayers. Ik heb nog heel wat andere dwaze gebeden gebeden. And I don't think it's fair for me to say God didn't answer them. En ik kan niet zeggen dat God het niet heeft beantwoord. I think He said, no. Hij antwoordde wel, maar hij zei nee. And there's not much to misunderstand about no. En nee is een heel duidelijk woord. But now I want you to look at the second set of teachings on prayer. Maar nu wil ik met u gaan zien naar deze tweede groep van onderwijs over gebed. If we will submit our lives with Jesus on the cross, Als we ons leven toe wij overgeven aan met Jezus aan het kruis, we can come to this, whatever you ask the Father in my name, He will give it to you. en komen wij tot wat gij de Vader ook vraagt in mijn naam, ik zal het doen. But even this promise has conditions. Maar zelfs dit gebed heeft voorwaarden. The 4 conditions Jesus places here in John 14, 15, 16. En de 4 voorwaarden die Jezus geeft in Johannes 14, 15 en 16, Will probably make a difference between our getting a yes or a no in our answer from God. die zouden een heel goed verschil kunnen maken tussen een ja of een nee in ons antwoord van God. For your note takers, this is point 1. En voor degenen die aantekeningen maken, punt 1. The prerequisite to prayer. De voorwaarden voor gebed. The first of them is love. De eerste is liefde. Do
Did you notice that after saying, whatever you ask the Father, He'll give you? En heeft u gezien dat als er staat, wat gij de Vader u vraagt, dan zal het u geven? Jesus said, these things I command you, that you love one another. En Jezus zegt, dan dit draag ik u op, dat gij elkander lief hebt. He said similarly in John 13, 34 and 35. En vergelijkbaar, Johannes 13, vers 34, 35. And in 14, 15. Johannes 14, vers 15. And in 15, 12 and 17. Johannes 15, vers 12 en 17. Love one another. Heb elkaar lief. Jesus taught that horizontal relationships must be preserved if vertical relationships are to be productive. En Jezus heeft daar hierin onderwezen dat onze horizontale relaties bewaard moeten blijven om onze verticale relatie productief te laten zijn. And he told us three things about it. En hij heeft er 3 dingen over laten zien. That loving those who have come into fellowship with Christ Dat we hem lief hebben die een kind van God zijn geworden. is a test of discipleship. Dat is de test van discipelschap. It's not how well you obey the person who's over you that's the test of discipleship. Het is niet in hoe goed je kunt luisteren naar de persoon die je leiding geeft. It's how well you love those who are around you that is a test of discipleship. Maar de maat waarin je liefde hebt voor de mensen om je heen. He taught us second that this was a test of obedience. En ten tweede, het is ook een test van gehoorzaamheid. We aren't obeying the Lord merely by doing the specific thing He requests. Want wij gehoorzamen God niet door alleen die specifieke dingen te doen die Hij ons zegt. The broader test of obedience is loving who He loves. Maar een wijdere test van gehoorzaamheid is dat wij liefde hebben voor degene die Hij lief heeft. But here Jesus places it as a condition to answered prayer. Maar hier geeft Jezus dit als een voorwaarde voor beantwoord gebed. I believe that much unproductive prayer En ik denk dat veel onbeantwoord gebed can be traced to an unloving, unforgiving nature. kunnen wij herleiden tot een niet liefhebbende, onvergevingsgezinde houding. In another place Jesus has said, Op een andere plaats heeft Jezus gezegd, whenever you stand praying, wanneer u staat en u bidt, if you have anything against anyone, als u iets tegen iemand heeft, forgive him, vergeef hem. that your Father in heaven may also forgive you your trespasses. Dat de Vader in de hemel ook u zal vergeven. But if you do not forgive, Maar als u niet vergeeft, neither will your Father in heaven forgive you your trespasses. dan zal ook uw Vader in de hemel uw overtredingen niet vergeven. It's Mark 11, 25 and Dat 26. is in Marcus 11, vers 25 en 26. That could almost seem harsh, En het lijkt bijna hard. but it's there. Maar het is zo. It's Jesus who taught it. En het is Jezus die het heeft And he is gezegd. saying that if I will not forgive you, it's unwise for me to expect God to forgive me. En het zegt dat als ik u niet vergeef, dan is het niet wijs voor God om mij te vergeven. In the very earliest teaching on prayer, In het eerste onderwijs over gebed, he taught us to pray, daar zei hij ons te bidden. forgive us as we forgive others. Vergeef ons, gelijk ook wij vergeven onze schuldenaren. There's a relationship between forgiving and being forgiven. En er is een relatie tussen vergeving, geven en vergeving ontvangen. 1 John 4, 20 and 21 says, 1 Johannes 4, vers 20 en 21. if someone says, I love God, Als iemand zegt, ik hou van de Heer, and hates his brother, maar hij heeft een hekel aan zijn broer, he's a liar. dan is hij een leugenaar. For he who does not love his brother whom he has seen, Want hij die zijn broer lief heeft, die hij heeft gezien, how can he love God whom he has not seen? hoe kan hij God lief hebben die hij niet gezien heeft? And this commandment we have from him, En deze opdracht die wij van hem hebben, that he who loves God must love his brother also. dat hij die God lief heeft, moet ook zijn broeders lief hebben. We usually view this as a commandment. En wij zien dit over het algemeen als een opdracht, een bevel. That's probably not wrong. En dat is misschien ook niet But verkeerd. I wonder if it's more an observation than it is a commandment. Maar ik vraag me af of het niet meer een observatie is, een waarneming, dan een gebod. God who made us Want God die ons heeft gemaakt, knows that if I stop loving you, die weet dat als ik niet langer liefde heb voor u, I am incapable of loving him. dan kan ik hem ook niet lief hebben. Here's the reason. En hier is de oorzaak. The reason I would stop loving you De oorzaak dat ik u niet langer lief heb, is that it makes me vulnerable to be hurt by you. is omdat ik mij openstel dat ik door u word pijn gedaan. It's only people we love that can hurt us deeply. Want alleen mensen die we echt lief hebben,
kunnen ons diep teleurstellen. So after you've hurt me a time or two, En als mij een paar maal pijn gedaan heeft, I build a defense against you. dan begin ik een beetje afstand te houden. And I don't let you get close to me. En dan laat ik u niet meer dicht bij me komen. I don't want the pain of a hurt. Want ik wil niet die pijn ervaren van teleurstellen. But then someone out here gets in and hurts me. Maar er komt iemand daar vandaan en die doet mij pijn. So I build a wall over here. En daar bouw ik ook een muur. And before long, I have myself totally enclosed in a glass bottle. En het duurt niet lang, want ik heb mezelf totaal opgesloten in een glazen fles. And I say, I'm safe. En dan zeg ik zit hier goed. No one can hurt me now. Niemand kan bij me komen. But also, I can't love anyone now. Maar nu kan ik ook niemand meer lief hebben. The same protective barrier that keeps you from hurting me Maar dezelfde muur die voorkomt dat u mij pijn doet, prevents me from loving you. die is ook een belemmering dat ik u lief kan hebben. And that same barrier keeps me from loving God. En dezelfde barrière, die is ook een obstakel voor mij om God lief te hebben. It's not that God stops loving me. Het is niet dat God mij niet langer lief heeft, It's that I no longer am receiving God's love. maar ik ontvang het niet langer. I am so bottled up in protecting myself Ik zit zo opgesloten in die zelfbescherming, that God's love can't get through to me. dat de liefde van God mij niet langer kan raken. And my love cannot get up to God. En mijn liefde kan er ook niet uit met de Heer. I've seen this time and again. En ik heb het zo vaak zien I've gebeuren. dealt with persons in prayer, En ik heb in gebed met personen and hierover I tell them, just say, Jesus, I love you. En dan zeg maar, Jezus, ik heb u lief. And they can't say it. En ze kunnen het niet zeggen. They'll try. Ze zullen hun best doen. They'll whisper it. Ze zullen het fluisteren. They'll change the word love to like. En ze zullen het woord liefde veranderen voor je het leuk vindt. But they are so bottled up, they can't express love to God. Maar ze zijn zo opgesloten dat ze geen liefde voor God kunnen uiten. Then I have to start digging, who do you hate? En dan moeten ze daarmee afrekenen waar ze het haten hebben. Who has hurt you? En wie heeft u pijn gedaan? How come you're so bottled up? Hoe komt het toch dat je zo opgesloten bent? Most people think that they can be bottled up in loving other people, En veel mensen zij denken dat zij wel opgesloten kunnen zijn en anderen geen liefde te but it geven. won't affect their loving God. En ze denken dat hun relatie met God niet zal beïnvloeden. But God made us. Maar God heeft ons gemaakt. He knows we have only one set of emotions. En hij weet dat wij maar één gezet emoties hebben. And if you bottle in your soul, En als u uw ziel opsluit, it will affect your horizontal and your vertical responses. dan beïnvloedt dat zowel je horizontale als je verticale reacties en gevoelens. It's one of the reasons God puts us together in a church. En een van de redenen dat God ons samenbrengt in de gemeente. Some people, when they get saved, Sommige mensen, als ze gered worden, try to pull away from association with others. dan proberen zij alleen de weg te gaan. They like to say, it's just Jesus and me. En ze horen, het is alleen Jezus, mijn Heer en ik. But it isn't. Maar het is niet waar. It's Jesus, us, and me. Het is Jezus, wij en ik. I need to love you. Ik heb het nodig om u lief te I hebben. need to receive your love. En ik moet ook uw liefde ontvangen. And the more I can open to you, En hoe meer ik mijn hart voor u kan the openen, more I will be open to God. hoe meer ik open zal zijn voor The God. more I learn to express my love to you, Hoe meer ik mijn liefde naar u kan uiten, the more I'm able to express my love to God. hoe meer ik mijn liefde naar God kan uiten. Some years ago, Een aantal jaren geleden, when I was still pastoring, toen ik daar voorganger was, the Lord began to bring me into praise and worship. en de Heer begon me te onderwijzen over lofprijzen en aanbidding. And I reached a level I could not go beyond. En ik kwam tot een bepaald niveau waar ik nog niet overheen kon. And I visited a convention En ik ging naar een conferentie where people were hugging one another. waar mensen elkaar helpen. That went against my training. En dat ging tegen mijn gevoelens in. Men didn't hug men, that looked like homosexuality. Een man, een andere man helft, dat lijkt gewoon seksualiteit. And men didn't hug women, that looked like adultery. En mannen helpen ook in vrouwen en dat lijkt me overspel. So I was pure in my religion. Dus ik was zuiver in mijn godsdienst. I touched no one. Ik raakte niemand aan. But in one of those services, Maar in een van die diensten somebody recognized me, was iemand die mij herkende. sent a note to the platform, En hij stuurde een briefje naar het podium. and they called me out to come forward. En ze riepen mij naar voren naar het podium. And I was met at the bottom step En zij voerden mij bij het trapje van het podium. by a little energetic Arab En dat was een klein, een Arabier vol van energie. who threw both arms around me, En hij gooide beide armen mee. kissed me on both cheeks, and then
dance with me all My face got as red as Hans tie. Mijn gezicht was net zo rood als je stroomt als mijn Frans. I was so embarrassed I wanted to die. Ik was zo beschaamd, ik wilde sterven. But he wouldn't let go of me. Maar hij liet me niet gaan. And when I sat down, we began to worship. En toen ik ging zitten en we begonnen de Heer te I prijzen, felt my love going a little higher. toen voelde ik dat mijn liefde een beetje hoger ging. And I began to realize where my problem was. En ik begon te beseffen waar mijn probleem was. I was so proper. Ik was zo helemaal keurig netjes. In those days, I wouldn't have thought of coming into the pulpit with short sleeves. Ik had het voor onmogelijk gehouden om te gaan prediken met korte mouwen. I'd have a white shirt and a black tie Ik had altijd een witte overhemd en een zwarte das and a full suit. en een compleet pak. I even drove a black car. Ik reed zelf in de zwarte auto. Finally, I stopped being a professional pastor Uiteindelijk ben ik gestopt om een professionele voorganger te zijn. and became a man who loved his people. En ik werd een mens die de mensen lief heeft. And when I slowly tore down these walls En toen ik langzaam maar zeker die muren weer begon af te and breken. dared to touch people, En mensen durfden aan te raken. and even harder than that, let them touch me. En nog meer dan dat, dat ik toestond dat ze mij aanraken. Because my first hugs were like this. Maar mijn eerste was elkaar zo. But when I started letting love get to me, Maar toen de liefde mij begon te I raken, found my love was getting up to God. toen begon mijn liefde ook naar God op te stijgen. And a wonderful thing started to happen. En er begon iets geweldigs te gebeuren. My prayers started getting through to God. Mijn gebed begon het hart van God te raken. The thing that had hindered much of my praying was my unloving of the people. Want wat zo'n belemmering was voor mijn gebed, was mijn gebrek eigenlijk aan liefde voor de mensen. I didn't hate them, I just didn't dare love them. Ik had geen hekel aan ze, ik had gewoon niet de moed om ze lief te hebben. I was afraid they would hurt me. Ik was bang dat ze me pijn zouden doen. And so I started loving them. En toen ging ik ze lief hebben, And they hurt me. en ze deden me pijn, But it was worth it. maar het was de moeite waard. The joy of love is worth the pains of rejection. Want de vreugde van liefde is meer waard dan de pijn van afwijzing. Because the Lord has enough corn and wine to pour into those wounds to make them worthwhile. Maar de Heer heeft voldoende olie en wijn om die wonden te gieten om de moeite waard te maken. Now, while all of that is true, En terwijl al deze dingen waar zijn, there is one verse I wish they had not put in the Bible. er is een vers in de Bijbel waarvan ik wou dat dat er niet was. It doesn't seem like it should belong there. Want het lijkt net alsof het daar niet thuis hoort. I keep hoping some translator will leave it out. En ik hoop nog steeds dat er dus een vertaler komt die zegt dat hoort het niet. I have 40 different English translations of the Bible. Ik heb 40 verschillende vertalingen van de Engelse Bijbel. They all have it in there. Maar ze hebben het allemaal bij. It's 1 Peter 3:7. Het is in 1 Petrus 3 vers 7. Husbands, Destijds gij mannen, likewise dwell with them with understanding. leef verstandig met uw vrouwen. Now that's almost impossible. Dat is onmogelijk, bijna. To understand a woman, Een vrouw te begrijpen, she doesn't even understand herself. ze begrijpt zichzelf niet eens. But this is a commandment. Maar dit is een opdracht. Live with them with understanding, Leef verstandig met uw vrouw. giving honor to the wife En bewijst haar eer as to the weaker vessel, als het broodste vaatwerk. and as being heirs together of the grace of life. Daar ze ook mede-erfgenamen zijn van de genade des levens. Here's the hard part. En dan komt het probleem. That your prayers be not hindered. Omdat uw gebeden niet belemmerd worden. Fellas, do you understand that verse? Begrijpen jullie dat vers goed? If we're not in right relationship with our wives, our prayers don't get beyond the ceiling. Als onze relatie met onze vrouw niet correct is, dan gaat ons gebed niet verder dan het plafond. The thing that's unfair En wat hier niet eerlijk is, is the Bible doesn't say the same thing to wives.
de Bijbel tot de mannen dat ze hun vrouw moeten liefhebben. Every time it's the Greek word for divine love. En elke keer is het het Griekse woord voor de liefde van God. And only once is a wife ever told to love her husband. En slechts eenmaal wordt de vrouw opgedragen aan man lief. And it's the Greek word that means join his team. En dat is een Grieks woord dat betekent sluit je aan bij zijn team. Now that's not fair. The wife is only told she has to honor De vrouw hoeft alleen haar man te eren and obey. en gehoorzaam. She can do that without love, she's in free. Maar dat kunnen ze doen zonder hem lief te hebben en dan zit ze nog even goed. But not as husbands. Maar wij mannen niet. We have to understand our wife. We moeten de vrouw begrijpen. We have to give honor to our wife. We moeten onze vrouw eren. We have to share the grace of life with our wife. En we moeten het leven met haar delen. And we have to love our wife. En we moeten de vrouw lief hebben. Or our prayers will be hindered. Of ons gebed er niet beantwoord. And it's true. En dat is waar. More times than I would like to admit, Vaker dan ik zou willen toegeven. I've stepped into the pulpit to preach. En ben ik op het podium gestapt om te prediken. And very soon recognized I had no anointing. En het duurde niet lang of ik ontdekte dat er geen zalving was van God. I just stopped. En dan ben ik gestopt. You say, folks, will you excuse me a minute? En dat zijn mensen wilden mij een ogenblik excuseren. Walk down to the front row where my wife was seated. En ik ging van het podium af, ik ging naar mijn vrouw toe. Take her hand. En ik nam haar handen. Say, honey, forgive me. En ze is lief, schat, vergeet. My attitude's been wrong. Mijn houding was verkeerd. Or I didn't have a right to say that. Oh, ik had niet het recht om dat te zeggen. Will you forgive me? Wil je me vergeven? And my wife's a good forgiving woman. En mijn vrouw is goed in vergeven. She always says yes. Especially in public. Every time, by the time I could get back to the pulpit, the anointing was there. En elke keer, op het moment dat ik terug was op het podium, was de zalving er ook. God won't let me mistreat my wife and still have an anointing. God staat niet toe dat ik mijn vrouw verkeerd behandel en dat hij nog steeds zijn zalving geeft. He said the two shall be one. Hij zei deze twee zullen één zijn. I must have a right relationship in the horizontal if I'm going to have a right relationship in the vertical. Je moet de juiste relatie hebben op het horizontale vlak voor mijn verticale relatie op het voetenlijn. So if you are praying and your prayers don't seem to get out of the room, Dus als u bidt, het lijkt wel alsof het gebed niet verder komt aan het plafond. before you rebuke the devil, check with your wife. Voordat u de duivel bestraft, ga je met een vrouw praten. Or maybe you should check with your children. Of misschien uw kinderen. I've had to go to my children and ask for forgiveness for being harsh. Ik ben wel eens naar mijn kinderen toe moeten gaan om ze vergeving te vragen dat ik ze zo ruw had behandeld. Love must flow outward, Liefde, dat moet uitstromen. or it cannot flow upward. Anders kan het ook niet naar boven stromen. But Jesus gives a second prerequisite for answered prayer: Maar Jezus geeft nog een tweede voorwaarde voor beantwoord gebed. obedience. En dat is gehoorzaamheid. For none can live in open rebellion to the known will of God. Want niemand kan in open rebellie zijn tegen de bekende wil van God. And expect to have open access to God in prayer. En tegelijkertijd verwachten dat hij toegang heeft tot de Vader in gebed. Remember when King Saul disobeyed God? U weet toen koning Saul God ongehoorzaam was. God sent Samuel to tell him, Toen stuurde God Samuel om hem te vertellen. rebellion is as the sin of witchcraft, Dat rebellie is als opstandigheid, is als de zonde van toverij. and stubbornness is as iniquity and idolatry. En ongezeggelijkheid als toverij en afgoderij. You find that 1 Samuel 15, 22 and 3. Dat in 1 Samuel 15, 22, 23. Rebellion is as the sin of witchcraft. Rebellie, of ongehoorzaam, rebellie is als de zonde van toverij. Now you can't practice witchcraft and expect to get prayers answered from God. U kunt niet aan toverij doen en gelijkertijd verwachten dat God uw gebed beantwoordt. You may not be in a dark room with candles burning. En misschien zit u wel niet in een donkere kamer met kaarsjes. You may not be reciting words to get down to alpha level. En misschien dat u geen woorden zit te fluisteren om tot een alfa niveau te stijgen. But God says rebellion is witchcraft in His sight. Maar God zegt dat rebellie, dat is toverij
voor hem. For in rebellion you are setting your will against his will. Want in rebellie, dan stelt u uw eigen wil tegenover de wil van God. So if you've been rebelling, your prayers are not going to get through. Daarom als u opstandig bent geweest, dan zou uw gebed niet doordringen. And then God says stubbornness is as idolatry. En God zegt dat ongezeggelijkheid is als afgoderij. You can't worship an idol and expect Jehovah to answer your prayers. Je kunt niet een afgod aanbidden en tegelijkertijd verwachten dat God uw gebed beantwoordt. So Jesus said obedience to God is a prerequisite to answer prayer. En Jezus zegt nu, gehoorzaamheid aan God is een voorwaarde voor een antwoord op uw gebed. A third prerequisite that Jesus gives Een derde voorwaarde wat Jezus ons geeft, is fruitfulness. dat is vruchtbaarheid. The entire 15th chapter of John deals with this. En het hele 15e hoofdstuk van Johannes spreekt hierover. And in it, Jesus makes a statement the church does not believe. En Jezus zegt hier iets wat de gemeente niet gelooft. John 15:5. Johannes 15 vers 5. Without me, you can do nothing. Zonder mij kunt gij niets doen. The way the church translates this, En de manier waarop de gemeente dit uitlegt, without you we can't do quite as much. dat zonder u kunnen we niet zoveel doen. Because we keep trying to do things without him. Want wij proberen steeds opnieuw dingen te doen zonder hem. But Jesus says you can't do anything without him. Maar Jezus zegt, je kunt niets doen zonder hem. Now remember the subject is prayer. Nu onthoud, het onderwerp is gebed. The illustration of prayer is fruitfulness. En de illustratie in het gebed is dat wij vrucht dragen. He said that he was the vine, Hij zegt, hij is de wijnstok we are the branches. en wij zijn de ranken. Without him we can do nothing. En zonder hem kunnen wij niets doen. For the life flows from the roots through the vine, Want het leven dat vloeit van de wortels door de and wijnstok. from the vine to the branch. En van de wijnstok naar de rank. If you cut the branch off from the vine, En als je de rank van de wijnstok afsnijdt, it can do nothing but die. dan kan het niets doen dan sterven. Therefore, productive prayer must be done with the help of Jesus. En daarom moet het gebed met resultaat, dat moet geïnspireerd zijn door de Heer. And anything that disrupts the flow of Christ's life into you En alles wat die stroom van Gods leven in ons verstoort, will prevent fruitfulness in prayer. dat zal het vrucht dragen in het gebed belemmeren. We can't be severed from Christ En we kunnen niet los zijn van Christus and pray effective prayers. en toch effectief zijn in ons gebed. The fourth condition is tied to that third one. En de vierde voorwaarde is aan het derde verbond. It's called abiding. En het heet in hem blijven. We do not get plugged into Jesus on Sunday. Wij worden niet op zondags ingeplucht in Jezus. When a farmer wants grapes, Als een boer, als hij druiven wil, he doesn't plug in a branch. dan plukt hij niet af en toe, plant hij niet een ram aan de The wijnstok. branch grows out of the vine. Maar die tak die groeit vanuit de wijnstok vandaan. It is a living union. Het is een levende relatie. It is a permanent union. Het is een permanente relatie. And we don't get plugged into Jesus. We worden niet af en toe in hem geplukt. Now, I'm afraid I didn't understand this for some years. En ik ben bang dat ik dit vele jaren niet heb begrepen. I used to invite persons to come for prayer before church service Ik heb mensen uitgenodigd voor gebed te komen voordat de dienst begon. and say we need to get plugged into Jesus Dus wij moeten ons aansluiten bij de Heer. so that the power of God can flow. Zodat de kracht van God kan stromen. And I was thinking of God as electricity, En ik dacht aan Gods elektriciteit. and we were the extension cord being plugged En in. wij waren het verlengsnoer. But that's not the scriptural teaching. Maar dat is niet het Bijbelse onderwijs. The scripture teaching is a living relationship, not a mechanical one. Maar de Bijbel spreekt van een levende relatie, niet een mechanische verbinding. In him we live and move and have our being. In hem leven wij, bewegen wij ons en zijn wij. And a key to powerful prayer is living in Jesus. En de sleutel tot krachtig gebed is dat wij leven in Jezus. The penalty for not abiding is very permanent. En het resultaat van niet in hem te blijven is heel permanent. For in John 15:6 Jesus said, Maar in Johannes 15 vers 6 zegt Jezus, if anyone does not abide in me, indien iemand niet in mij blijft, he is cast out as a branch and is withered. dan wordt hij uitgeworpen als een tak en hij verdort. And they gather them, throw them into the fire, and they are burned. En ze verzamelen en werpen het in het vuur en het verbrandt. I've heard preachers say that's just God's different way of processing.
En ik heb mensen gehoord zeiden dat is Gods een andere manier van groei. But it seems rather severe processing to me. Maar het lijkt nogal een zwaar programma. When it's burned, it's reduced to ashes. Wat verbrand wordt, wordt gereduceerd tot You as. don't get great from ashes. En er komen geen druiven voort uit as. But in contrast to this, Maar in contrast staat the person who's learned to remain in the love of Christ, de persoon die blijft in de liefde van Christus. whatever adjustments in lifestyle this may entail, Wat voor veranderingen ook in zijn leven moeten komen. is offered the highest reward of prayer. Hij heeft de grootste beloning in gebed. Answers. Antwoord. They come out of that living relationship. En ze komen uit die levende relatie. So to those who have met these conditions, En daarom aan hen die deze voorwaarden hebben voldaan. they love, Zij hebben lief. they are obedient, Zij zijn gehoorzaam. their lives are fruitful, Hun leven is vruchtbaar. they are abiding in Christ. Zij blijven in Christus. Comes that beautiful promise of Jesus. Er komt een geweldige belofte van God. Whatever you ask the Father in my name, He will give it to you. Wat u de Vader vraagt in mijn naam, hij zal het geven. John 16:23. Johannes 16:23. And I see two things in that promise. En ik zie twee dingen in die belofte. I see authority and alternatives. Ik zie autoriteit en ook een alternatief. It's a dangerous verse. Het is een gevaarlijk vers. Because if we have not met the conditions, Maar als we niet aan de voorwaarden voldoen, and God will let this verse work, en God laat dit vers werken, we could create a tremendous confusion in this world. dan zouden we een enorme verwarring in deze wereld kunnen teweegbrengen. So I'm going to assume we've been to the cross, En daarom ga ik ervan uit dat we naar het kruis zijn that geweest. we've learned to live in Christ, En we hebben geleerd om in Christus te and leven. I see Him offering us unlimited authority. En dan zie je hij ons een onbeperkte autoriteit If you geven. ask in my name. Als u vraagt in mijn naam, What a marvelous thing. wat een geweldige belofte. Because in His name, Want in zijn naam, we have the power of attorney. daar is de kracht van attorney, van medezeggenschap. Many years ago, Vele jaren geleden I was a young man in building the church. was ik een jonge man en ik bouwde de kerk. I was acting as the contractor and running the crews. En ik deed het werk van de aannemer. But in my church, I had the biggest contractor for the entire area. Maar in mijn gemeente zat de grootste aannemer uit de hele omgeving. He came to me one Sunday. En ik kwam op de zondag naar mij toe. He said, Judson, Hij zei, Judson, are the wholesale outlets giving you good buys? Wholesale outlets for material. hebben alle de verkopers jou gedag gezegd? I said, they won't sell to me. Ik zeg, ze willen niet aan mij verkopen. I'll take care of that, he said. Zo, daar zorg ik wel voor. I'll come by tomorrow at 10 o'clock. Ik kom morgen om 10 uur. The next day he came in his big car. En de volgende dag om 10 uur kwam hij in zijn grote auto. He took me down to the first big wholesale outlet. En hij nam me naar de eerste plaats waar de aan de bouw was verkocht. He bought so much building materials from them En hij kocht zoveel bouwmateriaal van that hem. the manager himself always came out to wait on him. Dat de manager altijd naar hem toe kwam om hem te groeten. When his truck showed up for materials, En als zijn truck daar kwam om materiaal te kopen, they moved any other truck out of the way so he could get back into the loading dock. dan werden alle andere auto's aan de kant gezet zodat hij er vlakbij kon komen. Donald Spear was a powerful builder. Want Donald Spear, dat was een invloedrijk en een grote aannemer. He represented lots of money, En hij vertegenwoordigde veel geld. and so he had powerful influence on these outlets. Daarom had hij grote invloed op deze verkoper. So the manager came out to shake hands. Hello, Don. Hello. En de manager kwam naar hem toe en zei, hallo Don, hallo. What can I do for you? Wat kan ik voor je doen? Don said, I'd like to have you meet my pastor. Ik zei, ik wil je aan mijn voorganger voorstellen. This is Reverend Judson Cornwall. Dat is Judson Cornwall. So he shook my hand. En hij ging mijn hand, goed om je te Then ontmoeten. turned his full attention back to Don Spear. What can I do for you? En al zijn aandacht ging weer naar Don Spear, wat kan ik voor jou doen? He said, we are in a building program in our church, We hebben een bouwprogramma in de kerk. and our pastor is acting as the contractor. En de voorganger, die is de aannemer. I would appreciate if you would let him purchase materials at the discount here. En ze zou het prijs stellen als je hem materiaal verkoopt tegen de handelsprijs. The man said, I'm sorry, Mr. Spear. En deze mens zei, sorry, meneer Speer, I cannot do that. dat kan ik niet doen. I have a contractual agreement with you contractors Want ik heb een overeenkomst met alle aannemers. that I will only sell to licensed contractors. Dat ik alleen verkoop aan aannemers met een vergunning. Mr. Spear says, but my pastor is acting like a contractor. Terwijl mijn voorganger, die is aannemer in deze zaak. The man says, do you have your license? En deze man zegt, heb je je vergunning? As well in theology I do. Terwijl ik heb een theologie, ja. He said, that doesn't count. Hij zei, dat kan niet.
I'm sorry, Mr. Spear, I cannot do this. Het is spijt me, meneer Speer. Now, he was a big man. Hij was een groot iemand. He drew himself up to his 6'5" height. En hij ging staan met zijn 2,20 meter. He said, I believe there has been a breakdown in communication. En ik geloof dat we elkaar niet goed begrijpen. Listen closely. En ze luistert goed. This is the last time you will ever call him Reverend Cornwall. Dit is de laatste keer dat je hem voorganger Cornwall noemt. From now on, when he comes in here, you call him Donald Spear. Vanaf nu, als hij hier komt, dan noem je hem Donald Spear. He is representing me in everything he does. Hij vertegenwoordigt mij in alles wat hij doet. Let him have anything he wants. Geef hem alles wat hij wil. You put it on my bill. En zet het op mijn rekening. Do we understand each other? Begrijpen we elkaar? And I said, yes, sir, yes, sir. From that day on, En van die dag af. I get back my little 10-year-old truck up to that loading Dan dock. kwam ik met een 10 jaar oude autootje. They moved the other trucks out of the way. En ik haalde de auto van de kant. The manager came down to wait En on ik me. kwam met mensen naar me toe. And I buy a cake of nails. En ik kwam met een doosje steaks. That was more power than I'd ever known. En met meer kracht dan ik ooit had ervaren. I loved it. Ik vond het heerlijk. That's what Jesus says he will do to us. En dat is wat Jezus zegt, wat hij doet voor ons. He takes us into heaven. Hij neemt ons in de hemel. He said this is the last time you will refer to him as Judson Cornwall. Hij zegt, dit is de laatste keer dat je hem aanspreekt als Judson Cornwall. When he comes in here, he comes in my name. Als hij hier komt, dan komt hij in mijn naam. You give him anything he asks for. Je geeft hem alles wat hij vraagt. He will sign my name En hij zet mijn naam erop. and you put it on my bill. En je zet het op mijn rekening. Do we understand one another? Begrijpen we elkaar? Hallelujah! Halleluja! Hallelujah! What power! Wat een autoriteit. We're still just little preachers, We zijn nog steeds kleine sprekers. but we're using the name of the big contract. Maar we gebruiken de naam voor een grote aannemer. And everything in heaven's warehouse is available to En us. alles in de winkels van de hemel is voortaan tot onze beschikking. As long as we're doing business in Jesus' name. Zolang als wij zaken doen in de naam van Jezus. Hallelujah. Halleluja. That's authority. Dat is autoriteit. But this verse also offers us alternatives. Maar het vers biedt dus ook een alternatief. Whatever you ask. Wat u ook vraagt. See, I never had to phone Mr. Spear and ask, may I buy this? Ik heb nooit meneer Speer hoeven te bellen en te vragen, mag ik dit kopen? He had already told him anything I wanted was to be put on my truck. Want hij had al gezegd, alles wat ik wilde, moest op een auto laten. My relationship with Mr. Spear had been for many years. En mijn relatie met meneer Speer was van vele jaren. He and I had lived next door to each other while we went to separate colleges. We waren naast elkaar gewoond toen we naar verschillende scholen gingen. He's the one that had me come to that town to be pastor of that church. En hij nodigde mij uit om naar die kerk te komen als voorganger. And I had been his pastor for about 8 years. En ik was 8 jaar lang zijn voorganger He geweest. trusted me. Hij vertrouwde mij. He believed I would not take advantage of him. Hij wist dat ik geen misbruik van hem zou He maken. knew the church would pay whatever we charged on his bill. Hij wist dat de gemeente zou betalen wat we ook op zijn rekening zouden kopen. So he put no qualifications. Anything you want, you can have. En daar was geen, werd het niet namelijk op zijn rekening. And Jesus does that with us. En zo doet de Heer dat met ons. But there's a danger in that. Maar er is een gevaar. Sometimes we don't want the best. Soms willen we niet het beste. When we finished this church, Toen wij klein waren in deze gemeente, God gave us what we would call a revival. toen gaf God ons wat wij noemen een opwekking. Marvelous sense of God's presence. Geweldige ervaring van Gods People were tegenwoordigheid. being saved in every service. Elke dienst werden mensen gered. The gifts of the Spirit were operating. De gaven van de geest werkten. My people had learned to pray. En mijn mensen hadden geleerd om te bidden. This went on for about 3 years. En het ging ongeveer 3 jaar zo door. But one day when I was with my church in a prayer meeting, Maar op een dag toen ik bij de gemeente was in de gebedskamer, I had a vision. toen had ik een visioen. Now that tells you how old the story is. En dat laat me zien hoe oud dit verhaal is. Now I had to have a dream. Nu zou ik een droom moeten hebben. Young men have visions, old men dream. Jonge man heeft een visioen, oude man heeft een droom. Bible says so. Dat is het bedrijf. In my vision, I was in a room every bit as big as this auditorium.
En in mijn visioen was ik in een zaal ongeveer zo groot als hier. But it had very high ceilings. Maar het plafond was heel hoog. It was set up with tables in rows. En er stonden rijen tafels. And the tables were filled with little trinkets and junk. En de tafels waren vol met kleine rommeltjes en dingen. Very inexpensive merchandise. Heel goedkope dingetjes. My congregation was in there going up and down the aisles. En mijn gemeente die liep heen en weer tussen die tafels door. And over the public address system was a continuous announcement. En over het PA-systeem was een voortdurende mededeling. Take anything you want, it's free. Take anything you want, it's free. Neem alles wat u wilt, het is vrij. Neem alles wat u wilt, het is gratis. My people were filling their pockets. En de mensen die vulden hun zakken. The women were filling their purses. En de vrouwen vulden hun tasjes. But as I watched, Maar toen ik keek, my eyes went over the walls. toen gingen mijn ogen naar de muur. And there were shelves from floor to ceiling. En er waren allemaal planken van beneden tot het plafond. And the higher I looked, the more valuable the merchandise. En hoe hoger ik keek, hoe meer waardevol deze dingen werden. What was on the table was junk compared to what was on the wall. En wat op de tafel lag, dat was eigenlijk afval in vergelijking met wat die boven de planken lag. We were being told you can have anything you want, En we hoorden de boodschap, je kunt alles hebben wat je wilt. but we're only taking what we could see. En we pakten alleen wat we konden zien. So I cupped my hands to my mouth like a megaphone, En ik zette mijn handen naar mijn mond als een megafoon. and I cried, "Look higher! En ik riep, hoger denken! Lift your eyes higher!" Heb je hoger omhoog! But they couldn't hear me. Maar ze konden niet horen. All they could hear is, "Take what you want, it's free." Alles wat ze hoorden was, neem wat je wilt, het is vrij. And in my vision, I began to weep. En in de visioen begon ik te huilen. I came out of the vision, laying on the floor, sobbing. En toen de visioen voorbij was, lag ik op de grond en ik huilde. It so broke my heart, I left that church within 6 months. En het brak mijn hart zo erg dat ik binnen 6 maanden die gemeente heb verlaten. About 30 years later, 30 jaar later. my wife and I were invited back to speak in that church. Zijn vrouw en ik terug uitgenodigd om in die gemeente te spreken. There were many people there who were there when I was pastor. En er waren nog vele mensen die er al waren toen ik de voorganger was. And so the pastor had a dinner for us together. En de voorganger had een maaltijd voor ons bereid. And it was a joy to talk about those old days. En het was heel gezellig om over die oude tijd te praten. And I apologize to those old timers for not having known more about God when I was their pastor. En ik bood mijn excuses aan dat ik in die tijd niet meer van God begreep toen ik daar voorganger was. Said I wish I had known then what I know now. Ik zei, ik wou dat ik toen had geweten wat ik nu weet. So I could have shared it with you. Dat had ik met kunnen delen. One sister stood. En de zuster stond op. She said, "Brother Judson, you stop that now. Zij wilde zuster, stop. You were so far ahead of us, we had to run to catch you. Je was zo ver voor bij ons dat we moesten rennen om je bij te houden. You told us things we didn't know were in the Bible. Je hebt ons dingen onderwezen, we wisten niet eens dat het in de Bijbel You was. brought us into things in God that we didn't know Je existed." hebt ons binnengebracht in dingen in God waar wij nog nooit van hadden gehoord. And she said, "It must be a joy for you to be here En zei, het moet zo fijn voor u zijn om terug te and see zijn. that we still have everything we got. En te zien dat we nog steeds alles hebben wat And we we're in the hadden. same place we were." We zijn nog steeds net zoals toen. And I began to cry. En ik begon te huilen. It looked like I was really blessed, En het leek alsof ik gezegend was. but I was heartbroken. Maar mijn hart was gebroken. I lost control of my Ik emotions. kon mijn emoties niet onder controle houden. I turned to the pastor and said, "May I be excused?" En ik sprak tot de voorganger en zei, mag ik I took alsjeblieft my vragen? wife by the hand. Ik heb de vrouw bij de hand We genomen. went to our motel room. We zijn naar de hotelkamer. I threw myself across the bed and sobbed. Ik ben met mijn aangezicht in het bed gelegen en ik huilde. My wife shook me and said, "What's wrong with you?" Mijn vrouw zei, wat is het met jou? I said, "Did you hear what that woman said?" Ze heeft je gehoord wat die vrouw zei? Yes. Ja. She says they still have what they got when I was their pastor. Zij hebben nog steeds wat ze hadden, dat is toen ik voorganger was. Have you noticed that that's true? Heb je gezien dat het waar is? 30 years later, they're still doing the same things. Na 30 jaar nog steeds op hetzelfde niveau. Giving the same testimonies. Hetzelfde getuigenis. They're still playing with those trinkets. Ze spelen nog steeds met die dingetjes. When God has unveiled so much more truth through his body. Terwijl God zoveel meer heeft geopenbaard in zijn lichaam. They got what they asked for. Ze hebben ontvangen waar ze voor vroegen. You ask whatever you want in my name. Je vraagt wat je wilt in mijn naam.
Oh, how hard it is for us to believe there could be anything better than what we have. Het is zo moeilijk voor ons om te geloven dat er iets is wat beter is dan datgene wat we hebben. Because this is so much better than anything we ever had before. Maar dit is zoveel beter dan iets wat we ooit eerder hebben gehad. But brothers and sisters, there is more. Maar broeders en zusters, daar is meer. As much as I love praise, En hoe ik ook hou van lofprijs. as thrilled as I am with the level of worship we've come to, En hoe enthousiast ik ben over het niveau van aanbidding wat we hebben bereikt. this is still the tables. Dit zijn nog steeds de tafels. God has greater things than this. God heeft meer dan dit. And if we lift our eyes higher En als we onze ogen hoger opheffen. and begin to see the things He has prepared for them that love Him, En we gaan zien de dingen die Hij heeft bereid voor degenen die Hem lief hebben. we will be thankful for what we have, En zullen we dankbaar zijn voor wat we hebben. but we won't be satisfied with it. Maar we zullen niet tevreden zijn. We'll say, this is necessary to get to that. En we zullen zeggen, dit is nodig om de volgende stap te doen. And that will be a platform from which I can see the next. En vanaf dat niveau kan ik het volgende zien. But oh God, we want more. Maar oh God, wij willen verder. See, if we're content with things, Als wij tevreden zijn met dingen, we can have them. dan kunnen we ze hebben. If we're content with gifts, Als we tevreden zijn met gaven, we can have them. dan kunnen we ze hebben. But if you want God, Maar als je God wil, you can have Him. kun je hebben. And when you have Him, you have all of His gifts, all of His things, but you have more. En als je Hem hebt, dan heb je al zijn gaven, je hebt alles de mogelijkheden, maar je hebt niet. It's ever unfolding. Het wordt steeds groter. 43 years ago, 43 jaar geleden Eleanor Louise Eaton came to Bible College kwam Eleanor Eaton kwam naar Bible College. and was assigned to my preaching group. En zij was een onderdeel van mijn groep van prediking. I didn't want her. En ik wilde haar niet. I complained. En ik klaagde. And as my punishment for complaining, they assigned her permanently. En als een straf omdat ik klaagde, hebben ze haar voor goed aan de kant gezet. As a punishment for complaining for their assignment, they made her a permanent assignment to my team. En als een straf ervoor werd ze er altijd bij mij ingedeeld. That girl fell in love with me. En het meisje dat begon van me te houden. She never asked me what I had. En ze heeft me nooit gevraagd wat ik had. We never talked about money. We hebben nooit over geld gesproken. She just talked about me. Ze sprak alleen over mij. And when my father performed the wedding ceremony En toen mijn vader het huwelijk inzegende. and asked me to take the vow with all my worldly goods I thee endow, En hij vroeg mij om ja te zeggen met al mijn wereldse bezittingen en met dies en dames erbij. in the back of his mind he said, Dus zei hij achter in zijn hoofd. there goes his accordion. Ja, That's all I had in life. dat is alles wat ik had. When I proposed to my wife, En toen ik mijn vrouw vroeg om met mij te I trouwen, told her I was going to live my life as a missionary in South America. toen heb ik haar gezegd dat ik mijn leven zou schrijven als zendeling in Zuid-Amerika. She said, that's all right. Ja, dat ging niet. It's you I want. Ik wil jou. She got me. En dat heeft ze gedaan. She also got everything I have. Ze kreeg ook alles wat ik heb. Everything I own is in both of our names. Alles wat ik bezit, dat staat op onze gezamenlijke naam. She could sell everything I own while I'm out visiting ministry, Zij zou alles kunnen verkopen terwijl ik op reis ben. which keeps me in good relationship with her, you understand. Daarom hou ik ook een goede relatie met haar. But her original goal was just to live with me. Maar haar oorspronkelijke plan was alleen maar om met mij verder te gaan. Out of that has come a car, En van daaruit een auto gekomen en een huis en kleding provision, en voorzieningen, children, kinderen, grandchildren, kleinkinderen, great-grandchildren, achterkleinkinderen, everything. alles. Are you understanding? Begrijpt u mij? If you want Him, Als u hem wilt, everything else He has is available to you. dan is al het andere wat hij heeft staat aan uw beschikking. But if all you want is a car, Maar als alles wat u wilt een auto is, you can probably have it. kunt u het hebben. But let's
let's not be content with things. Maar laten we niet tevreden zijn met dingen. Or any level of worship we've come to. Op enig niveau van aanbidding wat we hebben. Or any gifting of the Spirit that is operating. Of welke gave van de geest er ook. We receive it as a love gift. Wij ontvangen het als een liefdegave. We're grateful for it. En we zijn er dankbaar voor. We will use it in His will. En we gebruiken het in zijn wil. But we don't set our heart on this. Maar het is niet wat ons hart op is. We've seen Him from a distance. Maar we hebben hem van afstand. Our heart yearns for Him. En ons hart verlangt naar And hem. we will have Him. Dat wij hem hebben. And if we ask for Him in Jesus' name, we can have Him. En als we vragen om hem in Jezus' naam, dan kunnen we dat hebben. For He said, you choose what you want. Maar dan hij zei, jij kiest maar wat je wil. It's been said so many times Er is zo vaak gezegd that good is enemy of best. dat het goede is de grootste vijand van het beste. God has given us so much that's good. God heeft ons zoveel gegeven wat goed is. How our lives have been transformed by His grace. Hoe is ons leven veranderd door zijn genade. But let's don't stay here. Maar laten we daar niet stil bij The staan. best is yet to come. Het beste komt nog. God always saves the best for the last. God bewaart het beste voor het einde. And we're not yet at the last. En wij zijn niet bij het laatste. So we enjoy what we have. Daarom genieten we van wat we But hebben. we reach for more in Him. Maar we strekken ons uit naar meer in We hem. praise God for what we know. En we prijzen God voor But wat we there's so weten. much more to know. Maar er is zoveel meer te And weten. we will reach for that. En we strekken ons daarnaar. The power is yours. De kracht is voor u. Whatever you ask in my name, the Father will do it. Wat u ook vraagt in mijn naam, de Vader zal het geven. May God open our eyes to see things higher. Maar God onze ogen openen om hoger te zien. Amen. Amen. Let's stand and praise Him. Laten we staan en prijzen. Hallelujah. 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 Oh, how I praise you, Lord. How I praise you, Lord. Hallelujah.
die zo'n diep verlangen in ons hebben losgemaakt, dat de laatste maanden hebben wij gezegd, Heer, we willen niet rusten, voordat wij ook dat van u ontvangen hebben. En wij willen hoger op. Wij willen dieper met God. Wij willen verder. Wij willen klimmen die berg op. Halleluja. En het is de Heer die trekt. Het is de Heer zelf die uitnodigt. Maar oh, wat is het moeilijk soms om die barrières, die muur, om je heen af te doen. Ik heb er moeite mee gehad in mijn eigen leven.
muzici willen liefde bewijzen? En wie is vergeten in de zaal? Wie is er vergeten? Wie heeft nog geen werk gehad? Iemand over jullie? Anders kom ik naar je toe. Halleluja. Halleluja. Liefde ontvangen en liefde geven. Oh, wat is hier goed. Alles omdat het lam van God kwam en zichzelf gaf. Tot slot willen we dat heerlijke lied wat we gisteren leren nogmaals zingen. Lam van God, heilige Jezus Christus, Lam van God. We wachten dat maar even.
Halleluja. Waardig lam van God. Volmaakte liefde van God. Wonderbaar. Halleluja. Halleluja. Prijs God. Misschien dat we nog het kleine koortje kunnen zingen met die eenvoudige woorden. Jezus, Jezus. Zijn naam is Jezus. Zijn naam is Jezus. In volkomen rust en in volle overgave en in volle aanbidding. Heer, u bent het. Jezus, mijn Heer. His name is Jesus. Zing. U was het die mij riep. U bent Jezus. God de Vader, God de Zoon, God de Heilige Geest. Alles verborgen, verbonden. In die wonderbare naam van Jezus, die ons gegeven is. En die de Heer legt op ons allen. Zijn naam. En daarom als we deze dienst gaan afsluiten, ga met de vrede van God in je harten. Ga met de liefde van God in je harten weg. Ga weg, maar wees je bewust dat die naam van Jezus op jouw hoofd rust. De vredevorst. Halleluja. De Immanuel. God met ons. God met jou. Halleluja. We
gaan rustig de zaal verlaten. En we hebben weer een fijne middag. Maar neem deze zoete, dierbare, kostbare naam met je mee. De Heer zegen.